Vooral op het Ameland is het joet smoordrok. Alle oeren zet rederij Wagenborg 1000 mensen oer naar het eiland. Het is zelfs zo druk dat het extra parkeerterrein bij Holwert inzetten is om alle auto's kwijt te kunnen. Ja, normaal broeken we dit. Het waren veel, dat broeken we normaal net. Maar dat hebben we nu al wel ingebroken. En dan we verwachten vanmiddag ook nog wat drukte. Normaal hebben we net zoveel auto's, dus ja, met Pinkster soms. Maar. Dus dit is de drukste dag dit seizoen? Tot nou wel, ja. Het Ragenfeest op het eiland loopt een soort beziekers. Maar de badkosten zie je echt verkwolling. Ja, veel steeds in het binnenland, dus we gaan even naar een eiland toe. Ja, lekker op zee, dus we zouden eerst half boot pakken, maar dat hebben we niet gered. Ja, even kijken of we 11:30 nog op kunnen. Wetterbedrijf Vitens had het ek op de eilanden tegen druk. Er wordt volle meer wetterbroek dan zoals. Vooral aan het eind van de dag als de mensen van het strand komen en douchen willen. Wil een soort mensen verkwolling zie je binnen deze man nog hut onder het werk. We gaan tot 12 uur trouw. Ik ben vanmiddag aan jouw zijde bij begonnen. En die hele week hebben we elke dag een uur extra trouw werken. Zodat we vanmiddag mooi op het naar huis te kunnen. Dus in het begin van de week heen dat lood dat 35 graden. Ja, dat net met de man aan. Nee, een verbaasd levend op dak. Dat mogen we net hebben. Het is nou ook al uren hartstikke heet. Ja, goed drinken hè. Ja, elke uur gewoon met minimaal een liter voor de binnen. Dan is het klaar. Dat is nog wat te doen. En toen slang en door die hennen. Altijd fijn. De braderie van Hudde Griep is al zijn. De organisatie voelt het net verantwoorden met deze hitte. In Dokkum is er wel een iermerk, maar er wordt net een soort handel dienen. Op dit moment is het helemaal niks. Nee, het is echt zei vanaf 10 uur. En ik heb zeggen schrijven één klant gehad. Maar schapenwolle pantoffels, dat is natuurlijk ook niet echt het product wat de mensen nu nodig hebben. Dat klopt, maar je moet wel vooruit denken. Je moet niet denken dat het altijd 30 graden blijft. En als het straks oktober is, dan ben je blij dat je ze nu gekocht hebt. Jullie hebben weinig kiep ontspit hingen. Ja, dat klopt. Door de warmte houden we een beetje rustig om. Want dat het te volle hing, ja, dan kan ik ze net meer vergeten straks. Dus straks rond die te steer, dan hing jij weer wat meer op. Het budget gauw. Het budget gauw, ja. Absoluut. Tussen 12 en 3 uur, maar dus de zijn wij blijven. Maar dat is levensgevaarlijk. En dan, die zijn is afschuwelijke hiet op het heden. Dat is net goed van mensen en heel lang voor de hoed. En wat doe je dan tussen die tiert? Niks, achter de hoed zitten in het kaart.